Dankjewel, dankjewel. Ga lekker zitten, mensen. We gaan snel beginnen. Goedenavond allemaal thuis ook. Welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. We beginnen in China. Want de ogen van de wereld waren gericht op het clubje dat daar vandaag bij elkaar kwam. In Peking hebben de Chinese president Xi, de Russische president Poetin en de Noord-Koreaanse leider Kim Jong-un elkaar ontmoet. Ze zijn daar bij elkaar vanwege de grootste militaire parade die daar ooit is gehouden. Holy shit. Een feestje met Xi, Poetin en Kim Jong-un. En dan waren er ook nog mensen als de president van Iran en president Erdogan en Lukashenko. Dit was een soort dictatorfest. Yo, we staan bij Lukashenko in de Bravo, links voor bij de tweede schandpaal. Ja, zie je zo. Nou, vandaag waren ze dus allemaal bij de militaire parade van Xi. En Xi is dan niet iemand die zich, zeg maar, inhoudt. Wauw! Hij heeft een auto met 4 microfoons. Die wil ik ook voor in de file. Dames en heren, aan de kant! Aan de kant! Hallo, aan de kant! Maar die microfoons die waren er niet alleen voor de sier. Holy shit. Wat crazy synchroon. Dat is echt moeilijk, hoor. Even proberen hier. Gegroet, kameraden. Vind ik nog best wel eng eigenlijk, maar oké. Deze soldaten waren dan heel gedisciplineerd, maar je hebt altijd een deel van het bataljon dat vergeet om de wekker te zetten. Kijk hier. Oh shit, oh shit. Oh. Ik zei toch dat het vandaag was. Hier rechtdoor, geloof ik. Oh. Er waren er ook nog militairen die juist extreem langzaam liepen. Kijk, hier. Hier. Wauw. Dit doe ik alleen op het station als ik merk dat ik achter een bekende loop. Toch? Niet inhalen. En dat marcheren is allemaal heel knap van China. Maar ik dacht ook wel, kunnen ze daar ook dit? Weet ik niet. Wij zouden zo goed zijn in zijwaarts oorlog voeren. Toch? Als we ooit worden aangevallen door krabben, zijn ze kansloos. Nou, ze lieten urenlang het meest gruwelijke oorlogstuig zien. Kijk, wat leuk, hè? Allemaal zwaaien naar raketten die het Westen in de as kunnen leggen. Maar, eerlijk is eerlijk, aan het eind lieten ze een vredesduif los. Of nou ja, dat moest dan ook weer op zijn Xi Jinping's. Kijk, dit zijn 80.000 duiven. 80.000! Dit was Xi Jinping daarna. Hier. Ja, daar krijg je ervan. Met je open dakkie. Nou, en dat was de parade. Maar de meeste wereldleiders waren al sinds maandag in China voor een speciale top met als doel een nieuwe wereldorde zonder westerse dominantie. En dat werd ook concreet. Xi en Poetin hebben allerlei deals gesloten over energie, luchtvaart, AI en landbouw. Maar het grootste nieuws was dat er nog een wereldleider bij was, namelijk de Indiase president Modi. En dat is wel gek, want die had nooit zo'n goede band met China, dus waarom was hij daar? Zijn relatie met de VS staat op een laag pitje nu Trump zijn land 50% invoertarieven heeft opgelegd. Na jaren van hoogoplopend conflict haalt hij daarom de banden met China weer aan. Ja, dus Modi vond Xi een lul, maar Donald Trump vindt hij nog een grotere lul. Dus nu komt hij toch op het feestje van die andere lul. Dat had ik ook met mijn kapper. Die praatte de hele tijd over crypto, dus toen ging ik naar een andere kapper. Maar die draaide alleen maar U2, dus ik ben weer terug bij die crypto-lul. Nou, Xi was natuurlijk heel blij dat Modi er was. En hij had een mooie welkomstspeech voorbereid. De draak en de olifant moeten samen dansen. Wauw, je gast voor olifant uitmaken. Dat heeft bij mij een keer behoorlijk de sfeer verpest tijdens een gourmetavondje met tante Joke. Maar oké, hij moet het zelf weten. Nou, olifant India en draak China zijn nu dus dikke mik. Maar Modi liep ook nog Poetin tegen het lijf. Kunnen die het een beetje met elkaar vinden? Nou, best wel. Hier, kijk. Ze schudden handen, hè? Is al gezellig. Maar vervolgens lopen ze hand in hand. En
En niet heel even, hè. Ze blijven hand in hand lopen. En dat stopt pas als Modi die andere dictator dan weer ziet. Zo, hallo, hallo. En dan denk je, misschien wist Modi niet dat dit gefilmd werd... en schaamt hij zich hiervoor. Nou, nee, want ik heb deze beelden gevonden op zijn eigen YouTube-kanaal. Sowieso een aanrader, Modi's YouTube-kanaal. Hij heeft bijna 30 miljoen abonnees en 31.000 video's geüpload. Even ter vergelijking, Enzo Knol heeft maar 3 miljoen volgers en 6.000 video's. En Enzo Knol hoeft niet eens een land te runnen. Modi Power! Nou, snapt niemand, geeft niks. Dit is trouwens mijn lievelings-Modi-filmpje. Modi in de dierenopvang. Daar zie je gewoon dat hij heel erg is van de aanraking. Hier, kijk, Modi die aait alles. Een tijgertje en nog een kleinere... Hier een soort aapje. Nee, dit is een soort beest. En nog een tijger aait hem. Dan heb je nog een soort... Kijk, een olifant en nog een soort beest. En hier heb je nog een beest. En dit is nog een beest. Ik weet niet wat... En dit is een giraf, denk ik. Hier is een slang. En dit is een tapir. En dit is nog een beest. En hier zwaait hij naar een zeeleeuw. Nou... Valt me nog mee dat die Poetin dit is gaan aaien. Maar oké, ja. Deze leuke dierenvriend is nu echt dikke maatjes met Poetin en Xi. Kijk, hier staan ze lekker samen te lachen. En bedenk eventjes wat dit voor groepje is, hè? Dit theekransje vertegenwoordigt meer dan 3 miljard aardbewoners. Een kwart van de wereldeconomie en 6000 kernkoppen. En die hebben het supergezellig samen. Je luister maar naar Modi. Hij lacht als iedereens vader. Wat een trio. Of, zoals een Rusland-expert schrijft... de dans van de draak, de olifant en de beer. De nieuwe wereldorde in actie. Oké, ik merk dat ik wel een beetje moet wennen aan die nieuwe wereldorde. Dus ik zoek even steun bij onze correspondent in China, Esra van Hamelen. Good evening, Europe. Bonsoir. Ja, hoi, hallo. Grapje, kan ook gewoon Nederlands. Ja, leuk. Okay. Esra, luister. Jij was aanwezig bij die top van wereldleiders... maar westerse journalisten waren er helemaal niet welkom. Dus hoe ben jij daar eigenlijk binnengekomen? Nou, dat is eigenlijk best een leuk verhaal. Door te liegen. Ik heb gezegd dat ik de president van Luxemburg ben... en dat dat een schurkenstaat is... en dat ik graag onderdeel wil zijn van de nieuwe wereldorde. Oké. En ze geloofden jou? Ja, tuurlijk. Kijk, ik heb een speldje met de vlag van Luxemburg. Wat gaan ze doen? Oh. Dat is ook zo. En voor de zekerheid heb ik ook mijn Wikipedia-pagina aangepast. Kan ik even laten zien. Hier. Esra van Hamelen is verslaggever bij het RTL-programma Lubach. En sinds 1 september 2025 president van Luxemburg. En ja, het werkt. Het werkt gewoon. Ja. Wat goed, zeg. Dus je bent bij die top geweest en hoe was de sfeer daar? Ja, weet je, het is zo fijn om met gelijkgestemden te zijn. Dit is de enige plek, ik denk, op de wereld waar je gewoon samen kunt zijn. Met mensen die ook geen B&B vol liefde kijken. Ja. Prima, ja. Maar al die enge wereldleiders zijn dus bij elkaar daar. En Xi Jinping heeft gezegd... de draak en de olifant moeten met elkaar dansen. Weet jij wat hij daar precies mee bedoelt? Nou ja, het is heel simpel. De draak en de olifant moeten met elkaar dansen... om te voorkomen dat de beer gaat flirten met de kikker. En de kikker is dan Slowakije? De kikker is Amerika. Maar dan is de vraag, wat doet de tijger? En hoe gaat het met de tijger? En waar zijn die 80.000 duiven naartoe? Dat zijn de zaken die hier besproken worden. En het is echt gezellig. Gezellig zelfs, ja? Ja, echt gezellig. Goede catering ook. En het leuke is, als je die mensen in het echt spreekt... dan vallen ze heel erg mee. Modi, Xi Jinping, Kim Jong-un, Jonathan, Poetin. Allemaal super chill in het echt. Volgende keer moet je echt mee. Je moet echt mee. Ja, oké, maar ja, ik ben geen president van Luxemburg. Dus. Dat is waar. Want dat ben ik. Want ik heb een speldje. Ja, jij hebt een speldje, ja. Nou, toch nog even, is er verder op die top nog iets concreets besloten? Nou, één heel concreet ding waar ze het wel eens over zijn geworden... is dat beide landen Modi niet doen, niet aaien. Niet meer aaien. Modi kappen, ach. Sorry. Jij was... Modi? What the fuck, Modi? Jij was aan het vertellen dat er iets concreets is besloten op die top? Oh ja, Luxemburg stookt weer op Russisch gas. Luxemburg stookt weer op Russisch gas? Ja. Want? Anders mocht ik niet naar huis. Oké, doe voorzichtig daar. Dankjewel, Esra van Hamelen. Dankjewel.
En dan groot voetbalnieuws vandaag over Vitesse. Sinds deze zomer mag die club geen betaald voetbal meer spelen na jarenlang wanbeleid. Veel verdriet bij iedereen in Arnhem, maar vandaag gebeurde opeens dit. Vitesse krijgt zijn proflicentie namelijk voorlopig terug. Dat besluit het gerechtshof in Arnhem na het hoger beroep in een turbo-spoedappel. Turbo-spoedappel? Wat is onze rechtsstaat toch soms hip? Nou, grote blijdschap natuurlijk in Arnhem. En terecht! Ja, dit was dan de advocaat van Vitesse, maar ook supporters zijn blij. Ik ben heel blij. Ik zat te huilen, echt. Ik was echt aan het huilen. Ja, ik vind het fantastisch. Ik hoor het net, echt 1 minuut geleden, van jullie. Mooi hoe die dit echt op de voet volgt ook. Nou. Maar voor die fans is dit natuurlijk fantastisch, want Vitesse is heel belangrijk voor die mensen. Het wordt ook gezien als de club van de 4 V's. Wat betekent Vitesse voor u? Vrede, vrijheid, verzameling, van alles. Prachtig. Veel blijdschap dus daar. Laten we snel overschakelen naar Arnhem. Daar staat verslaggever Diederik Smit bij het Gelderdoom. Ja, Diederik, hoe blij zijn ze daar? Ja, mensen zijn natuurlijk blij, maar ze hebben ook vaak genoeg meegemaakt dat de club dan toch weer in de problemen kwam. Dus er is ook wel een sfeer van niet te vroeg juichen. Bijvoorbeeld Ahmed Marcouch, de burgemeester van Arnhem, die zegt ook van... jongens, leven de rechtsstaat, leven Arnhem, leven Vitesse. Dus ja, eerst zien dan geloven, dat is hier een beetje de teneur. Ja, en Vitesse kan nu dus terugkeren in het profvoetbal. En wanneer spelen ze de eerste wedstrijd? Nou, dat is nog een beetje lastig. Volgende week vrijdag dan zouden ze al de eerste wedstrijd moeten spelen tegen Jong AZ. Maar ja, dat wordt nog wel even puzzelen, want de afgelopen weken zijn er heel veel spelers vertrokken. Vitesse zegt vandaag ook, er zijn nog wel wat spelers over, maar we moeten de selectie aanvullen. Wow, en gaat dat lukken, denk je? Nou ja, het wordt lastig. Ze zullen moeten kijken wie kan er vrijdag. Want ja, ook de spelers die nog over zijn... die hebben de afgelopen weken natuurlijk ook allemaal andere dingen zijn ze gaan doen. Alexander Büttner, de aanvoerder, die heeft nu op vrijdagavond zijn boekenclubje. Ja, ga je dat dan na 4 weken alweer afzeggen? Ze zijn net begonnen in de 7 Zussen, ja. Ja. En verder? Ja, verder heb je nog Mireille van Zandvoort van de administratie. Werkt in principe niet op vrijdag, maar ja, misschien dat daar wat mogelijk is. Die zou je links op het middenveld kunnen zetten. Niet haar favoriete positie, maar ja, je moet wat. Nou, ander probleem voor Vitesse, dat is het trainingsveld. Want dit was ook vandaag. Trainingscomplex Papendal ontplofte hier toen we de uitspraak hoorden. Dus ja, ze moeten ook nog op zoek naar een nieuw trainingscomplex. Ja. Nou, dat wordt wel echt een race tegen de klok dan. Ja, zeker. En wat het ook allemaal lastig maakt... de keukenkampioen-divisie waar ze in spelen, die is al lang begonnen. Er zijn al 4 wedstrijden gespeeld. Dus ja, Vitesse moet nog aan het seizoen beginnen... terwijl de rest al lang vertrokken is. Ja, dan krijg je een soort Bram Tankink-scenario. Bram Tankink-scenario? Ja, zo heet dat. Ik wil niet veel zeggen, maar ze zijn al even weg, hoor. Oh, echt waar? Echt waar. Nee, ik zie er nog eentje rijden, dus... Is daar? Echt waar. En moet je even bedenken dat Bram Tankink deze Tour toen gewonnen heeft, hè? Is het echt? Nee. Oh, oké. Maar, oké, Diederik, tot slot. Denk je dat ze bij Vitesse nu wel hun lesje hebben geleerd na al die jaren? Nou, nee, dat denk ik niet. Je moet bedenken dat overmoedige, dat boven je stand leven... dat zit zo ingebakken in die club. Ook bij de jongste generatie al. Hier, dit was een paar uur nadat het nieuws bekend werd vanmiddag. Ja, misschien lukt het heel raar, maar ik hoop dat we een keer de Champions League behalen. Het gaat nu alweer mis. Ja, dat komt inderdaad niet meer goed daar. Dankjewel, Diederik Smit.